Vandaag gaat in Valkenburg aan de Geul de vierde etappe van de Tour de France Femme van start. Dat wordt hier de hele zomer lang gevierd met sportieve evenementen. Valkenburg is natuurlijk de wielergemeente van Nederland en in het Heuvelland. En dat wordt vandaag alweer bewezen. Dus voor een gemeente als Valkenburg is het evenement buitengewoon belangrijk om in de etalage te blijven staan als wielergemeente. En dat is niet alleen voor mijn gemeente, maar ook voor de regio. Voorgerechtje en hopelijk ergens de komende jaren dat we de zone van de Tour de France kunnen ontvangen. We hebben een heel uitgebreid programma. We hebben een fanzone waar iedereen welkom is bij Shimano. We hebben een belevingsplein, we noemen dat de Place de Tour de France Femme op het Theodor Dorpplein in het centrum. En natuurlijk de grote start van de Tour de France Femme om 12:30 bij Shimano, bij de Shimano Experience. We hebben elke week wel activiteiten voor gezinnen, voor kinderen alleen, voor ouderen. We leren ouderen op een e-bike fietsen, we leren kinderen mountainbiken, we hebben pumptrack voor de kinderen. We hebben dus eigenlijk elke week wel iets voor de hele familie.